Nadat de jachthaven flink gerenoveerd werd, kwam eindelijk de vlag in top van de jachthaven in Gietjerk. We hebben de steigers aangepakt. Het zijn hier allemaal nieuwe steigers. En de walbeschoeiing hebben we gedaan. We hebben veiligheid met camera's hebben we erin gezet. En we hebben zelfs de helling helemaal verbreed. Dus we hebben aardig wat aangepoot. Daar hebben we druk ons best voor gedaan en daar zijn we reuze blij mee. Na al die mooie vernieuwingen gaan wij de officiële vlag hijsen voor het 50-jarige bestaan van de haven in Gietjerk. Mooi jongens, hartstikke idee. Ja, van waar is deze haven eigenlijk bestemd? Waar maakt ik gebruik van deze haven? Nou, in principe is het voor heel Triwoon. Daarom hebben we ook een deelboot. Hè, dat iedereen voor een gereduceerde prijs kunnen zij dan de boot huren. Nou, in principe willen we van mensen, van iedereen zeg maar, het toegankelijk maken om te kunnen varen. En er zijn ook een heel soort mensen die wellicht geen budget hebben voor een boot. Maar onderhoud is vaak ook wel vrij prijzig. Dan is het gewoon mooi dat er in een haven een boot leidt waar iedereen gebruik van maken kan. En joh, dus dit is een mooie opening. Zij is het. Zo is het. En wij zijn er hartstikke blij met heel veel mensen. En ja, u moet zometeen maar even met de camera erbij langs. We hebben paling eten, we hebben visserij voor de kleintjes. We hebben zelfs een jetski, kano's, noem maar op. Dus het wordt er één groot feest.